Welkom maagmensen. Het is de laatste week van the month of May. Jullie maagmensen hebben mee te maken met de Romley of boodschappen man. Mensen recognize what this man en zijn familie heeft gedaan. Het is echt niet in een goed manier. Mensen recognize de leugens en deceptiveness van deze man en zijn familie. En how onedelijk Romley of boodschappen man en zijn familie is. Mensen, daar zijn een heleboel geld. Mensen recognize wat een waterman vrouw heeft gedaan. Een waterman en een ramvrouw heeft gedaan. Mensen recognize dat een waterman en een ramvrouw heeft geprofiteerd. En help jullie maagvrouw om een heleboel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Dus communicatie in de huis van de ram leven op en mensen recognize hoeveel geld een ramvrouw hebben gekregen aan de volste benodigdheid. Dus mensen, mannen kunnen geld terugkrijgen van een leeuw en een ram van wat deze mensen hebben gedaan. Misschien je hebt geld uitgeleend of deze mensen hebben geld genomen. Verdriet is hier en de verdriet is voor een boodschatter en een leeuw. Mensen recognize dat een boodschatter en een leeuw zitten liggen en bedriegen over some sort of a house. En mensen krijgen inzicht en recognize dat deze mensen hebben een heleboel geld genomen om te zeggen en te zeggen dat de house of some sort of a asset was voor ze en mensen recognize het is niet waar. Mensen komen achter dat jullie maagvrouw in het verleden krijgt some sort of a offer samen met een tweeling en hebben een heleboel geld genomen. Dat was niet van jullie. En nou jullie maagvrouw samen met een tweeling is in een heleboel problemen om geld te nemen. Dat was niet van jou. Heel veel van jullie maag haat een steenbokvrouw vanwege dat een steenbokvrouw staat stevig in haar schoenen. Mensen recognize dat iemand in een overheid institution een document dat een steenbokvrouw heeft ingestuurd en vraagt om some sort of a resolutie voor een problematische situatie wat een steenbokvrouw en haar kind zat in en iemand in some sort of a overheid institution heeft de documentatie en informatie aan een leeuw gegeven. And now there is a huge international onderzoek omdat mensen recognize dat deze leeuw hebben data en informatie van deze oude steenbokvrouw en haar kind and have accumulated. En mensen recognize dat is iemand in een overheid institution that is connected met deze young leeuw. Mensen recognize wat een boodschappenvrouw heeft gedaan. Een boodschappenvrouw that work in some sort of a overheid institution. Hebben een heleboel documentatie omdat nou de politie en een huge international onderzoek aan een boodschappenvrouw en een leeuw. En mensen recognize dat een boodschappenvrouw out of an overheid institution was degene dat geeft een leeuw documentatie en informatie van een steenbokvrouw. En zegt dat die leeuw was de dochter van een steenbokvrouw. En de steenbokvrouw had een scorpion. En wat gebeurt? De steenbokvrouw heeft de documentatie over haar dode moeder en haar kind gestuurd naar de Belastingdienst en vraagt de mensen even omdat de kind is missen. Deze steenbokvrouw kind is missen. Dus ze moeten uitleggen waarom ze was in de Verenigde gestart. Dus deze steenbokvrouw nou stuurt documentatie en informatie naar de Belastingdienst en vraagt ze even om te bekijken omdat iemand anders gebruikt ze informatie en daar komt ze achter dat de leeuw was degene dat doet als if zij was de dochter van deze vrouw of zij had die
vrouw informatie en haar kind informatie. Dus daar is heel veel haat tegen deze Steenbokvrouw. Maar de Steenbokvrouw is zoiets says, luister nou, mijn kind is vermist. Ik vraag voor hulp. En u als een ambtenaar gaat met data en informatie verstrokken in het buitenland en iemand anders. Dit is onterecht. Omdat de Steenbokvrouw recognized dat de ambtenaar zit iets te doen dat was niet boven water. En ze zit te vragen, waarom ga je dingen access? Waarom ga je over mijn auto vragen wanneer ik was niet in Nederlands? Ik geef op wat ik heb verdiend in een ander land. Dat heeft niks mee te maken met mijn auto in Nederlands. En toen mensen recognized dat de vrouw data en informatie, de Steenbokvrouw data en informatie was gegeven aan Leo. Zodra Leo kon in Nederlands komen. En het is een situatie waar deze Steenbokvrouw heel lang om de bel te zitten trekken dat hij onze Nederlands identiteit wordt gestolen in het buitenland. En mensen zitten onze data te access. En die vrouw zit het keer op een keer te geven. En nou, ze gaat recognize hoeveel belastinggeld. Omdat de vrouw is zoiets als, ja, maar ik heb belasting met mijn huis. Ik heb een koophuis en ik heb mijn rente niet teruggekeken. Waar is het gegaan? En deze persoon zit te zeggen, ja, je krijgt het niet terug. En ja, ik geloof niet. En de vrouw is zoiets als, luister nou, ik geef de informatie op. Als jij gelooft of niet, dit is de uren wat ik heb gewerkt. Dit is alles wat ik heb opgegeven. Ik heb niks om te verbergen. En dan mensen beginnen om te bekijken en recognize dat deze ambtenaar was at fault. En deze ambtenaar zat heel lang data en informatie te access van deze oude Steenbok Nederlands vrouw. En het ding is dat de mensen was van op de hoogte dat die vrouw had dubbele nationaliteit. En dat is de reden waarom die stuurde vrouw informatie naar het buitenland om iemand anders te geven in Nederlands te komen onder de vrouw een naam. En de vrouw zegt, luister nou, iets klopt niet. Iemand gebruikt mijn informatie. En deze ambtenaar was heel lang dat om te doen, samen met een boodschappenpersoon. Dus mensen gaan nou pakken, groot criminal ring, dat is connected in een groot, ik ken de Belastingdienst, definitely is de Belastingdienst, en het is een situatie waar de vrouw heeft haar data en informatie, alles, haar moeders informatie in de Verenigde Staten en alles. En dus ambtenaar access de data. En de vrouw zegt, waarom woon je in dezelfde woonplaats en je zit data en informatie te access? Waarom heb je per se mijn data en informatie geaccess? Omdat de vrouw voelt zoiets als, de vragen wat je zit te stellen en de documentatie dat je wil, eigenlijk, ik heb het al aan twee andere mensen gegeven. En toen recognized de vrouw dat een bedrijf, ik ben een ZZP'er, waarom 3 mensen zitten aan documentatie en informatie te krijgen. En toen recognized de vrouw dat there was some sort of a fraud that was aan het spelen. En nou een groot onderzoek is nou hier, omdat die recognized dat deze Leo-vrouw hebben heel veel geld opgelikt van deze oude Steenbokvrouw. En zat met die vrouw data en informatie. En die komt nou achter dat de ambtenaar is degene dat geeft de data en informatie van deze oude Steenbokvrouw en informatie. En de vrouw heeft de data gestuurd om te zeggen, de reden waarom, because daar is dat ik kom achter identificatie. En mijn identificatie was verbruikt door iemand anders. En dat is de reden. En het wordt zo uitgebonden dat die vrouw recognized, iemand access die informatie. En de vrouw denkt, waarom hebben die informatie? Het was niet van jou. Het moet naar ogen op, zodra dat de mensen kunnen bekijken. En toen recognized de vrouw dat er was een groep van mensen, omdat 3 verschillende mensen zit data en informatie aan te vragen. En toen ze recognized, het klopt niet. Dus dames en heren, het is zo dat sommige van jullie gaat echt achterkomen. Nou, ik ken bij want het is zo dat die mensen gebruiken
haar kind, dat woont niet in Nederland, de kind woont in de Verenigde Staten. Die gebruikt de kind data en informatie en hebben geld genomen om de volste benodigdheid dat het was hun kind. En mensen recognize, joh, dat kan niet. Die vrouw is over 50, jij bent 32 of zo. En nee, dat kan niet. En dan komt ze achter ook dat een maagdvrouw was ook bijgetrokken in de zaak en had dus hetzelfde documentatie. Dus een Scorpion is nou achtergekomen. Een Scorpion gaat samen met een international onderzoekteam om deze zaak op te zoeken. Want de Scorpion is nou van op de hoogte wie de leeuw is. En wie zat daarachter en gaat iedereen opgeven. Het is een oneerlijk spelletje. En de mastermind achter de spelletje is een Romley of Woodschotterman en zijn familie. Die mensen zijn de mastermind. En de ding is dat de Scorpion recognized dat de mensen brachten haar in problemen. En dan nou kom achter dat deze mensen zijn international oplichters. Dus, dames, what a week. Namaste.